Het wordt stiller in het veld. Tussen 1960 en nu is het aantal graaide vogels maar zo'n 60 tot 70% weeromroen. Door grote verroringen in het landschap hebben liepen, stroomliepen, skriers en tjerken amper meer kans haar jongen grut te brengen op het boerenloon. Maar ook in de speciaal daarvoor aanwezige natuurgebieden is het mis en slaggen dat maar voor een heel iets pad. Omdat de liepenstoorn zo vreselijk beroerd is, moet er nu al 3 jaar op regen net uitzocht worden in Friesland. En het is de vraag of dat eeuwig tast in wordt. Net als het zo bloot. En zo dreigt het met de graaidevogel ook de traditionele aaizieker, de oude raper, maar ook beschermer van aaien en pieken in de naaizwargtijd, voorgoed uit het Friese landschap te verdwijnen. Of er moet al iets wonderbare. Wij zijn man van het vrije veld. En dat je ook tijdelijk, het is een ecologisch onschuldig voorjaarsgenoegen, zo bestuur ik dat. En je hebt een hele langdurige bescherming. En wat mij boeit is, ik zie bij u vroeger wacht ik hier weer volle in de leden, sinds dat met mij. Wij kennen haast net meer gebiedsdekkend nooit zwaar. Ik zie haast geen jeugd bij. Je ziet geen heid, maar je zomaar meer het veld in gaan. Nee, je ziet geen jongeren meer die willen gamen en appen en weet ik wat die al hier door mijn graffiti spuiten, maar echte veldjonkies. Ja, er zijn uitzonderingen. Er zijn vroeger wacht, vind ik mooi, die door er heel veel voor de jeugd erbij betrekken, nestkastjes, zo'n ding. Maar gemiddeld is er erosie van betrokkenheid. En dat zijn de Indianen, dat leidt tot de ongeduld. Als wij geen belang hebben meer bij de natuur en bij de vogels, dan ben je zelf weer als aan de beurt. Het is 1 januari. Het boem van Frieske Vogelwachten heeft een extra ledenvergadering uitskreun. Uit onderzoek blijkt dat de liepenstoorn zo min is dat het aanvregen van een ontheffing van het aaizieken geen zin heeft, vindt het haatbestuur. Maar waar wit willen de leden het al. Het BFVW is eens een onmogelijke club. Bestaat uit zo'n 100 plaatselijke vogelwachten die het haast neer mooi elkaar binnen. Dat komt omdat de ene een voelde voorstander en de oren een nog voelere tegenstander van het aaizieken is. Wij zijn als hoofdbestuur nog lang net zo vier om te zeggen van dan lezen we ons dan maar bedel. Dan mag dit maar het einde worden van een traditie. Dat is wat u betreft, wat het hoofdbestuur betreft, net onder water. En dat is de reden dat wij jong komen met een voorstel om voor 2000 centjes, vergelijkbaar met vriend hier, een alternatief voor het aaizieken in te voeren. Dikke Jonker, Vogelwacht Grauw. Ik heb begrepen dat je nog wel wat ijsziekers in de cel bent. Maar als ik nou zie wat je hem voorstellen, weet je me de maand betrokken komen, maar dan heeft dat nou dus helemaal niks meer met ijszieken te maken. Het is ook gewoon puur een wedstrijd worden. En ik kan me net voorstellen dat je als ijszieker daar nog enige vorm van bevrediging in vindt. En daarom zoek je van, neem je een verlies en ga voor de graaidevogel. Voorzitter, even inhekend op de heer Jonker van Grauw van de Vogelwacht. Ik denk dat wij op die manier met deze mensen in de zaal omgaan, dat we een tweedeling krijgen in dus hele gebeuren van het bestuur en van de wachten, zou ik zeggen. Wij zijn van oorsprong een vogelwacht die het opgericht is als aaizieken's en verplichte nazorg. En dat wij nu alle keren de kop naar beneden hangen laten en we laten het aaizieken verbinden op die manier, dan krijgen we dus wel een verdeelde situatie hier en dan krijgen we dus een wacht die daar net aaizieker en een wacht die het wel aaizieker wil. En dan vraag ik me al, waar zijn we dan mee bezig? Wat doen we nou met die wachten die het net meer aaizieker willen? Wij zitten hier als aaizieker en ik vind dat zoals wij hier zitten, is het gewoon symptoombestrijding. Het is werkelijk net alleen dat je net in de LTO zit. Of dat je een organisatie zit die alles, die dat zinnenvogels binnen zuiver. Ik vind dat ik echt verwund en ik schet je hem even een maaitijd. Er wordt hier op het waterpijlen leeghouden. Er wordt sleepslangen. Dan vervolgens zullen er haast meer worden. Dan zitten binnen foksen, steenmutten. Op elke peel zit een papegaai. Ja, je wil zo als duivels van. En dan is dat meer daar. En dan ga je een bult vol pieken. Ja, en dat is wel de realiteit van je today. En dan zitten je aaiziekkers, nijzwargers, die hun ermee het ziel voor inzet. Een bestuur die ermee het ziel voor inzet. En wij zitten hier te praten dat het aaiziekie net met drog in zal. Of dat het aaiziekie onpast worden zal. En de oorzaak lijkt het bij deze mensen die had er ziel gehad
voor de graaide, voor de vogels en wat er al zit. Dat zijn die oren. Die oren alle jaren. En waarom zitten die hier net? Heel apart. Want deze mensen had net in. Waarom zit je me plak op? Ja. Het weer de laatste snoei van april 1920 dat Ruud Hielkema, Jensje Dauma en Antoon Riemersma met een skou, een chattel poeiermalken en striem en waar de ijszieking gingen. Het waren net de eerste stappen van ijziekersclub de Oud-Hei uit Deersum. Nou, haast 100 jaar later bestaat de club nog altijd, maar is de verraad, het Frieske longenskip en wat er nog oer is van het ijzieking enorm verloren. Ik kan me voorstellen dat een heel soort ijziekersclubs nou zeggen, willen wij dit nou wel? Ik kan me voorstellen dat er een ijziekersclub binnen die zeggen, nou wat Ruus hoe het betreft niet meer en wij houden erop. Zo uw club ik Xavier wezen? Ik denk het net. Maar ik ben er maar doodje hier, zeg maar. Moest dat mooi? Nou, als het een beetje creëerd waren, dan moest ik eigenlijk nog even een medie. Ik maak er god begin weer nog wat op gaan leven. Ja. Zeg wel maar een andere geld? Ja, draai maar los, dat ben je los, maar Je bent in strijd met die vogel om dat ei te vinden. Die vogel die probeert het ei zo goed mogelijk op een plakje te lezen wat wij dat net vinden kunnen. En als je dan vindt, dan hebben wij dat woen. En voor mij begint de maait het echt dat ik dat 1 of 2 lippen aan op een stukje breed heb. Wat je weet dat het totaal geen kweer dan zelf aan die lip. En dat je dat opbieden maait. Dat gevoel, dat mis ik. En dat missen wij alle hier. Meer die dit proberen man. Op u. Dit is wel een begin van het leven. Op jezelf. Wat er nog oer is van het ijzieking dit jaar, is dat er alleen nog zocht worden mooi onder het eerste leerbaai van de provincie en het eerste van de gemeentevoen is. Daarna is het veld verbeen en alleen nog toegankelijk voor de nooizwargers, de vrijwillige vogelwachters die de nesten beschermen. Het is 10 maart. Het eerste leerbaai van Friesland is voend bij Sliekenborg, door Herman Mooi en zijn broer. Dat is de vinger. Ja. Wanneer is hem vonden? Vanmorgen, 10:15. Een beskiërend feestje op het dik. Genien krijgt te weten wat het ei leidt. Zo min mogelijk verstoring in het veld is de nieuwe richtlijnen. Het veld apart. Ja, het viel Wij staan hier dus, we hebben dit zacht mooi roeken en jelle uiter. En we staan daar en daar komt Herman, die heeft niks jongen en die gaat tot stuurtje en die rent zo in je slagje en die zegt, zonder wat te zien, geluk, hek hem. Voor u, voor de provincie, is het echt een wichtig moment. Ik krijg aan de Olympische Spelen. We hebben op 100ste heb je zilver halen eigenlijk. Hè. De horen het krijg de voert jeder. Want wij zijn daar welkom. Daar heb de auto tot de dame rond. Je bent weer begonnen met Vietskantie. En dan laat die 50 meter of 30 meter uit de Vietskant. En we wien, als je roken komt, dan hier ik hem roken. Maar we hinden hem net. En de moois hebben. En die gun ik het ik. En er zijn ergere dingen in de wereld natuurlijk. En je kan ik zeggen, god, vroeger dan hier ik haast een touw op zacht. Maar ja, dat doe ik nou met me net meer. Ik heb nou ook oren geliefd en ik ben gezond en gelukkig. Dus dan, en dat nogmaals je denken, maar als je het zei, ik zou het graag willen. Ja, het is gewoon een hele eer als je dat eens een keer mooi maakt. Hoe harder je wordt, ja, hoe moeilijker het wordt. Laatst had het Paul en Sjaak trial van de commissaris. Maar het viert apart. Vernuver me eigenlijk een beetje, want er is een hele soort kritiek op het ijziekie. En ik denk van nou, misschien zal de nieuwe commissaris nou wel een punt zetten. Nee, dat had ik net in. En volgens mij is dit een mooie combinatie, dit format van traditie en hoe het kan, hoe het die. Het is een mooie mix en daar mag ik zeggen, ik ben er graag bij. Ook om duidelijk te maken naar de vrijwilligers staat dat dit een wichtig moment is. Ja. En Grusman? Ja, super mooi toch? Ja. Ja, echt mooi. Ja. Maar dan ben er ook een hele soort mensen die zeggen van ophouden maar die flauwekul van het ijziekie. Wat vind je zelf? Ja, dat zijn meestal mensen die in het kantoor zitten die, ik denk helemaal geen verstand van vogels hebben. Die weten helemaal niet wat er speelt. Die zeggen maar gewoon van, jongens, dat moeten we ophouden, de tradities moeten ophouden. Ja. Alle tradities moeten op een gegeven moment ophouden. Maar als wij er niet zijn, dan is het gauw gebeurd. Dan is het helemaal gauw gebeurd. Ik denk, jongens, wat levert het? Wat levert dat? We kennen toch in Friesland het bedenken zonder leppen uit. Bijna. Nee, maar ben je er ook nog eens vier? Het is Joert van. Ja.
En jood is voor u de maat die te doen. We drinken erin op. Warken weet. Warken weet, voorzitter. Nou, dat is goed, joh. Warken weet. Dat is goed, joh. Het magazijn. Ze zitten de patronen in. Nog hele joekels binnen nou. Moet ik? Kist ik 300 meter machetten. In Amerika nemen ze dit farmhandbuksen. Dat zijn buksen, de shit is eigenlijk het onraam, maar nemen ze dat, het ongedierte. Een ongedierte buks. Jan Dieksma is jager. Dit hier het er al zontje foxen sketten. De fox en de stiermut roven de wereld onaaien en pieken en daarom hadden ze deer. Vanuit de graaide vogelbesjoen binnen er gewoon visten te vallen van. Iedereen die wil graag die graaidevogels houden. Een hele proclamation. Nou, en dan zouden we wat dan waar moeten. Hoeveel vossenbejagers binnen er in Friesland? Er zijn ongeveer 10 per WBE, maar ik denk, zeg maar, ik weet niet hoeveel WBE's dat er precies binnen, en ik dat nooit heb moeten. Maar dan best die net de enigste die te paard. Nee, dus het 10-tal, denk ik. Oké. Ja, Vrede Jonk is even lang geleden, man. Want het is al nachtwerk nou. Even goed, ik weet nog, ik ben zelf al mee. Ik dacht, ja, we gaan weg. Ik ga mijn peren online. We zijn hier bij die maat. Ik ben hier bij mijn maat. Pikken we nog op. Ja. Hoe heet er? Chris Verswal. Oh, dat is toch niet... Of moest dat nog maar niet lezen? Die moet ik morgen. Ja, maar ik heb ik wel. Ik denk dat die hebben geen jong als je niet kijkt. Ik denk dat er maar aan 24 omspaan, 20. Ben ik net zo 4 mee, mooi. En hoe vier schiet dat ding? Nou, een 800 meter. Je wil let op één. Dat is het belangrijkste, die eigen die het oplaat zien. Oké. Dan zou staan voor dat alle roofwild heel erg veel eigen hebben. Katten, mattes. Reeën soms ik, hè? En Ray en ik. En ja, dan zou je op een gegeven moment de skiep is er wel wat zwakker, wist je toch? Ja. En wist dat blijft ongeveer ik weer alle reflectors op elkaar nu gaan staan, weet je dat? Dan denk je eerst wat weer af. Ja, bij Richard heb ik die lint er ook open. Sure. Ja, daar is wel. Daar is wel in. Ja, dat is hem. Ja. Ja, maar dat is wat hoor je. Nee, dat is hem. Ja, dat is hem. Nee. Ja, juist de morgen heb ik niet. Nee, dat is hem. Dat hoorde eigenlijk. Heb je erachter? In de bos. Hij is al in de bos. Nee, in de bos niet. Zo is het zijn. Ja, deze wordt voor echt te veel van Ray. Dat hebben we al in. Je bent nog even omreden. We zijn nog even omreden. We zijn om je een keer even in. Ja, ik ook in het chatten, ja. Zo is dit borgerij omgegaan, nou die ik op de achtergrond haast. Nou staan we een polder in een feest omgegaan en dan... en die de kogel omgegaan, die kop alleen. Staat er hier even zijn, Chris, ja? En met Jan dat hij nou toevallig hier zonder jacht fietst, wat dan? Ja. Maar goed weten waar we mee bezig zijn. En toen net op een gegeven moment de site, nou, wat denk ik bij film, nou? Dat we achter elkaar maar wat aan het knallen zijn. Of dat een oorlogsfilm is. Ja, dan hebben we weer naar een dinges. Ik zie het. Het is toch, ja. Het is echt achter de bult. Wat is dat dan? Een auto. Nee. Ja. Achter de bult. Ja, dat is een auto. Ja. Wij hier een prikken zetten op een maislaan en daar ligt een heel soort eieren.
En de boer die zei, jongens, je kan die prikken wel zetten, maar het helpt je niks. Want ik ga daarna een week met sleepslangen doorheen. Ik moet dat lang zo'n keer bewerken. Dat is net de bescherming. Je kan doen wat je wil, je kan dat net beschermen. Dus hij zei, of ik ga het stikken, of je hem door er wat oors mee. Nou, toen hebben wij besloten om die aaien te rapen en ze naar iemand te brengen die ze in een broodmachine doet. Het maai net, maar wat is de keus? Ja, iets doen wat net maai, of niks doen en de aaien kapot gaan laten. Dan denk ik, dan doe ik wel even iets wat net maai, maar wat in het voordeel is van de vogel. Wij zorgen elk keer die vogelstand achteruit gaan. Wat wij ook doen, ja, wij zetten u zien. Wij vinden dat ik mooi werk, ja, laten we daar net omheen draaien. Ik vind het prachtig om in het land te zweven. Elke keer als ik zijn nestjes gaat mijn hart even open. Nou, zo gaat dat. En dus dat vinden we prachtig, maar we willen die vogels graag beschermen. En als u dat net meer lukt op de oude manier, dan moet het maar op een nieuwe manier. En dan moeten we maar afwachten wat ervan komt. Maar in elk geval hebben we dan wat dingen. Oors weer alle stikken geweest. Jongens, toen ik wel in de kranten dat we 90.000 skriezenpieken waren geboren. En daar waren er misschien 5.000 van grut. Dat is van 4.000 van grut. Dat is misschien iets van 4% of zo. Dat is helemaal niks. En dan gaat er nog skriezen. Nou, liepen is net voor mij hetzelfde verhaal. Ik zou nooit geen grutte liepenpieken. En wil ik dat vroeger, naar mijn idee, was zeer. Als dit jonkje en zeker wel jonge liepen die het in het verleden nog zitten. Ja, dat is schande, dat is dat kwijt best. Natuur en milieu die vindt dat wij het land helemaal net in moeten. Maar dat wij niks dienen hier met die aaien, waar ik het krijg over hier. Dat weer 69 aaien, dat wil ik er nog even bij zeggen. Dan weer dat al je stikken west. Nou laat het in een broedmachine en komt er hopelijk wat van te lonen. Ja, 1 uur, hè, dan ben we 1 uur ben we weer. Ja. Man, succes! Ja, jongens, succes! Het mooi net zou wezen dat iets wat safvolle westen en zo diep in de meesten zitten had, dat voortgeeft in 20 of 24 jaar of zo, dat er niks van overblijft. De winnen mensen die zijn, dan hadden we net maar uitzichtje, maar ik heb hier ook wel bij, ik heb wel emigreren. Ja, het zit oezen. Ja, zo wie het ijsziekje. Zo soort. In het Wetterland weer dit de wijze van ijsziekje. En die ijsziekclub daar, hij die is dan ik maar een schouw begonnen met 3 man. Nou, die heb ik zo van de ballijn. Dat kan het missen. Die had zo 100 jaar verliezen, had die 3 man zo van de ballijn het land over te zien. Redeneren op dezelfde manier hoe die leefden en dat wij nou doen. En dan loopt we aan om mij. Nou, maar zeg, nou is er weer. Dan verpleegst er wat. Waarom ben je nou zo lelijk daar op die hoeken? Ja, die kaukers. Zo'n dat die kaukers misschien wist dat die daar op dat mooie staan. Oh. Goed zo. Nou. Pakken we hier steeds zeker even? Wat zou je dat, Pieter? Even een beetje leuk feest. Nou, ik klaar met Dus hier wordt dus een heel grote volière bouwen. En dan hier een stekza. En dan daar aan die doortaar dat we ze binnen en buiten herkennen. Ja. En dan wordt die greppel die we ook voor wetten zetten. Oké. Dat ze dus lekker met de voet niet wetten stinken en wat eindekroos erin en zo. Age de Jong van Skienne Gautum is de man die de aaien uit Hommerts uitbreidt. Hij heeft een missie en een plan. Elk jaar 5000 leerpaaien professioneel uitbreiden en de pieken in een grote stal opvakken. Dat mooi nou nog net, maar om alvast uit te vinden hoe dat dan matte zo, dochter het al en krijgt er help van Dawn, een beste dokter die het specialiseren is in hinnenpieken en wat met aaisiekers en aaisiekjen heeft. Oké. Ja, ze had verkering van een aaisieker. En en daar had ze mooi samenwerken, dus ze had wel wat mooi hebben. Ja.
Zij komen toch heel Friesland, alle piekenmesterijen in zijn bedel. Dan doen ze de zoons van de pieken, houden ze in de gaten. Daar is heel veel verstand van. En zij met die professionaliseringsslag eigenlijk voor ons regelen in het leerpenverhaal. Ik ben erg nieuwsgierig of de kennis en de ervaring die de praktijk heeft met de begeleiding van kippen, of we dat ook deels kunnen inbouwen in de groei en ontwikkeling van jonge kievieten. Absoluut. Ja. Je leest jou en eerst maar aan, lees hierop. Dacht ik. Zo, hier lijkt nog een brood. En daar nog. Dus. Ik denk dat alle Friesen natuurlijk het wel heel schande vinden dat die rijden zo stil worden. In de maaitijd. Dat we dat eigenlijk graag weer om hebben willen. Hier hebben we eerst. Als wij daar alle jaren 5000 pieken uitbreiden kennen. Ja, die door hier al maaidagen met de eerste leg. Ja, dan kunnen we heel goed rijden wat er naar de rijden valt. Dan kunnen we, ja. Ja, met alle gedroegen slecht hier. En Jip. Oh ja, bliksem. Een stukje droge worst. Een stukje droge worst? Ja, lekker. Nou ja. Gewoon weer de band niet. Heb je dat dingen waar, jong? Wat dan? Nou, dat laat mijn paard. Had ik de poort erop maar zitten. Oh. Wat ben dat? Ja. Draaien ben er. Iemand wat draaien is ook al. Daarachter is ik nog wat, man. Zo, nou eens achter die. Daar is er wel. Hij zit daar mooi, hè? In het draait. Zie je het hem? Nee. Verdomd. Ja. Ja. Heel leuk. Leuk, hè? Ik zie werkelijk dat erin draait, ja. Hè? Nou, ik hoor de lampen zo erop, Jan. Precies de plaak. Je bent prachtig geweest, nou. Ja. Maar hij wie niet een keer de... Hij had het net vernomen. Hij is niet keer omklapt. Dit is dwars door het hart heen. Waar is het maar? Ach, ja. Maar ze krijgen nog eigenlijk al jong. En daar ben ik net altijd kapot van. Zus en zo van de moer. Of niet horen de machine als de jong nou weer feest. Nou, die moest nou weer opruimen. Nou, daar ben ik net kapot van. Ik ga lauwen op een maand, een maand of 3, iepen. En dan een beetje jeder dicht. Dan eigenlijk ook voordat de vogels beginnen te breeden, dan nou, dat is een beetje andere tomme heeft. Ja, werken wij? Ja. Ja, fjouwen, prachtig. Die zijn niet Pools. Schitterend. Ja. Maar dan best u zelf boer, hè? Ja. Wat vind je er nog van? Dat die boeren al hier, dat ik mooi terug hun niet van boer kan, zo min gaat. De Martijn in de zondebok wezen ze altijd, maar ja, dat ligt natuurlijk net alleen bij die boeren. Dat is absoluut het weer. Dat is alle factoren maar alcohol bepalen dat er nou op het maken zat het nou is. En de vogels die concentreren zich in bepaalde gebieden. Hebben wij het idee, nou, dat we hebben juist weer dat wie ik nou, een paar stikken en daar lezen heel soort online op. En dan, nou ja, die kant die is dus nog wat uit. Ik heb zelf het idee dat je moet wat moois aan hebben en daaromheen komen nog wat online. En dan mag je zulke soort gebieden hebben. De boeren die er dan nog wat voor hebben om zulks te doen, dat slaat het natuurlijk wel om. Als je zegt, nou, wat we hier nou voelen hebben. Nou, dat is hartstikke mooi. Ja. Dat is, en Sasselt Maat en nou is gebeurd. Ja. Denk ik, hè? Hoe Sasselt Maat? Nou, zat dit in wezen, zo elke boer die zo zeggen maar nou een hectare of zo, dat richting wind zat dit hier nou ingerucht is.
En dan loeken die vogels daar nog wat heen. En als je al van die grote kele vlakten, van die vlakten hebben wat hele grote stukken loon zijn, daar zitten ze niet meer. Dat hebben we juist zelf ook jongen. En dat, nou, je moet wat hebben. Er moet wat droge dong wezen, er moet wat vochtig wezen en dan komen die vogels daar nog wat heen. En dan we de laatste 400 meter die kant uit binnen, dan is het weer oer. En dan, die kant, zij is gewoon. Het is wel illegaal, het mag net. Nee, het mag net. Nee. Maar ja, goed, dat zeel wel. Alleen het gaat net om huis en het gaat net om het mooi, het gaat om die gruidenvogel. Net ben je meestal niet er beter van worden. Dit is een proef, we zullen wat leedschalig houden. Alleen ja, er zijn zoveel mensen die op dit moment met dit probleem zitten. Vaak in maaien met alle maaizen in. En alle haaien die er nodig op veld lezen, ja, die binnen als kansleers. En die komen, de juiste we gaan bellen, die komen bij mijn haaien erbij. Toch als hier het vliegen wel wegspelen. Vroeger ging je voor skruis aan. Ja, hier in dit land ook, deze stukjes. Het intensieve landbouwland, dat is verleen land voor de gruidenvogel. Wanneer dat je zeggen willen van wij zo'n gruidenvogels in Friesland behouden willen, en in mijn beleving zo dat ik matte, dan zo'n je grote gebieden gaan maken van duizenden hectare die het om elkaar lezen, weet je dus een wetterpaal zodanig sturen kan dat het land het wetterpaal voldoende heeg stiert. De monoculturen gas die zo'n verdwijnen moeten daarin, dus weer het ouderwetse gas zo daar we groeien moeten met bloemen erin. En met planten die insecten onderloeken bij trodden bij fretten van die piekjes komen. De predatiebestrijding, als die net veroren wordt, kan je miljoenen in het land steken. Dat jouwt alweer helemaal niks. Het is één grote ketting van schakels die je alle keer stuk voor stuk sterk maakt en dan had hij liep een kans. Nou, moeten we dit hoekje nog even pakken? Want hier zijn die dame al uit zo bezoek. Ja, hier op die wal, dat is wij zitten hier nou echt even op een prachtig mooi hoekje. Bij een boer die er een hele protte verdwaan vol. Maar het komt net goed. Hij redt het net. Er is in Friesland binnen duizenden mensen geweest die het uitzochten in de rin van de Joen. Ik beschouw het als een cultureel erfgoed waarvan er sowieso iets bestaan blijft met en dat nog steeds dan leerst wij als huisclub door het van de eerste. Ja, Peter, want je bent